Dag allemaal, vandaag doen we een lied uit Nieuw-Zeeland waarbij je een stokkenspel kan spelen op een stoel. Het lied van vandaag is Epo i Taitai. Het is een lied van de Maori uit Nieuw-Zeeland dat origineel over de zee gaat. Ik zing het eerst even voor. Epo i Taitai, Epo i Taitai. Epo i tai tai, epo i tuki tuki, epo i tuki tuki, yeah. Ik speel deze versie met maar twee akkoorden, het F en het C akkoord. Maar je kan ook een lastige versie spelen en die zal ik even hieronder in de beschrijving zetten. De begintoon in het lied is een C. Deze kan je spelen terwijl je de F grip vast hebt. Om het beginmotief te spelen hoef je maar één extra toon aan te slaan, dan kan je voor de rest het F-greepje vasthouden. Dat kan met je middelvinger of met je ringvinger. Als het slagje bij dit liedje, speel ik steeds het ritme van het eerste zinnetje. Epo i tai tai. Dit doe ik in het hele lied, behalve bij het stukje tuki tuki. Dan sla ik de ukulele vaker aan. Epo i tuki tuki. Ik zal hem een keer helemaal doen. Epo i tai tai, epo i tai tai, epo i tai tai, epo i tuki tuki, epo i tuki tuki. Let op dat je de laatste E wel de vier tellen uitzingt. Voor het spel heb je straks twee stokken nodig en een stoel. Heb je geen stokken, dan kun je ook gewoon pen of potloden en je handen gebruiken. In dit spel focussen we vooral op het houden van de hartslag, oftewel de maat, en doen we ook iets met toonhoogte. Dit is hoe je het opbouwt. De eerste keer zingen we het lied en geven eigenlijk alleen de grote gebaren van de melodie aan. Dus niet de precieze melodie, maar de globale contour van de melodie. Epo i tai tai, epo i tai tai. Epo i tai tai, epo i tuki tuki, epo i tuki tuki, ee. Dus als de melodie omhoog gaat, gaan de handen omhoog. Als de melodie ongeveer naar beneden gaat, gaan ze naar beneden. Als de kinderen dit goed kunnen, maken we de beweging kleiner en pakken we onze handen erbij. We hadden vier plekken waar de melodie kon zijn en nu voegen we ook de hartslag of de maat toe. Komt ie dan? Epo i tai tai, epo i tai tai, epo i tai tai, epo i tuki tuki, epo i tuki tuki. Ook hier let op dat je de laatste e wel vier tellen uitzingt. De laatste oefening met de hand kunnen we nu uitbreiden naar de stokken en de stoel. Ga op de grond zitten en draai de stoel zo dat de rugleuning van je afstaat. Epo en doe maar mee. Epo i tai tai, ee. Epo i tai tai, ee. Epo i tai tai, epo i tuki tuki, epo i tuki tuki, ee. Als je het later nog moeilijker wil maken door het hele ritme toe te voegen, dan kan dat. Maar voeg dan eerst het ritme van tuki tuki toe. Voor je het ritme van epo i tai tai gaat toevoegen. Epo i. Omdat dit een lastiger ritme is voor de kinderen. Ik doe hem nog één keer met alleen de hartslag. Epo en doe maar mee. Epo i tai tai, ee. Epo i tai tai, ee. Epo i tai tai, epo i tuki tuki, epo i tuki tuki, ee. Succes met oefenen!